Robert, naar de moed. Maar ja, Matria. Misschien met een jong Pieuwt. Ben, mais Robert Pierre-Marie Le Bris, ik gaan alleen. Want als Seisla, ik praat dus gaan alleen aan hem de jom de Roscaro. Maar met me change dus gaan alleen, met moi wie beder, wie ze weet. Met me sgueller, wie de goulening Peter ze pas dat ze zo, we missen la der. Change ou mat peus na hede. Dus een jowankes met change. Mais vraiment, ne blijft zo, met kleed ondra en deus, ben deze wel erg, wenn ik guste repete Peter met kleed. Mais, dus attaquant la zo, oui, formidable. Ah ja, terrible. Peter change ou kenta peus dus da vigaleache. Dus gaan alleen. En wij, dan deus kennen we net de school. Me change. Dan want ik weet waar ik entreer de die gaasten, hè. Ik, wanneer het honderd gaan alleen de school, maar dan we moeten zich benaderd. A me laat en naar Rio, maar som treer weer winnen. Oh, me laat hij die me door gaan gaat, meer ik moet niet pakken maar. Ja, me ik gaan gaan, maar a me wat rood ageer. De wel alleen door. Ik het de school wanneer. Het was iemand dapper roestine. Ik me zat. Ik heb de gas aan de school nog. Me wie een keer galek wanneer de school. Ik heb persoonlijk dood. Peter was goed, madame Le Gall wilde niet. Peter wil laten mag. Nikke hu hela. Ja, me laat hij hu. Maar nou wat, analyseert u. Hoe zei, ben laat jou herretten, Peter wil laten machelen. Nikke ho hela. Hij jou laat hij ho. En bijna hij ho. Het ik zei wat je weet bij Ien. Wat ook piek bij vrie. Te daar wat ben desken galak met mijn bemiser. Als ik ben deze konten, wie ze het budget toch, wie gaat daarna? Wie ze dan moet je kelder iwana is, dan wie hopen nieuw is. Hij wie raken, daar wie tropen prijzen, wie is lekker ugen en elastiek wil gaan, dan dik, wie dik ugen, als wie lekker pim, ben deze door kaas, ben deze konten. Toen denk je hoe je gallig met pioneer te school. Dat is bijna aan mij misig. En we zeiden naar de gastee bij welke kantine, dat keer, we zeiden dan leng. En er waren alleen door scatter, dat ik granea is ik. Dat ik kan beginnen, dat ik die kraas, verder in koos in, wat pivino was, hier paar pivino is, ik heb een hotel. En was tu, wie ik het hoort is. Zet je de beelwaard bekaste da school, Robert? Oh, toch wel la, wanneer, de gommers. Dat je gewoon al van de school. Nou, ik ga niet in te waard, because what the ticras or je connais wa così vai che dire viene la raison wa tout à peu près même soir je de ning quoi c'est na hier ma très récréation no problème mais bah là ça même open calet non den die open calet terrible We respecteren het lood Lara de Vigero, dat we kleine tunen komt dat persoonlijk rapport Vigero dat. Albeurte ja même as penai pas mal en leton wanneer de zou lezen zou zeggen was hij want gaat naar school of frère de bleven. En Davis kent het dus tu tapper weg. Hij wou boelen, dan moet ik goed wou boelen naar ze. Maar dat is kast me la. Peter ring me dus hem me la. Hij niet naar een ding, dan nog zijn bij die tutne, wie ze goelen, wie ze passeert weg. La vache, wie gaat door je weg. La gille, maar je doet niet Le Bris la. Het de goel gaat Le Bris per waar weg. Maar cabines me la, maar je weg. Tot mijn tol. Met daar boelen bij mijn goal. Het was een dalding. En bij mij zeg ik zeg, ben kouwen hoe zei, maar ben een fin want de ben dapperen. Het magal passie niet een al, maar op heel een bit. Nu zie walla, arriva me wat van deze kinderen meer, arriva wat wij blij zijn, arriva in getappenen. En dan, hoe zei ben een beetje 42. Nee, wat dan van busje dan, 42. Waarom la kid is dit persoonlijk, de lajo. Meer is dit persoonlijk. Gas aan daar heel ding wel. Ik ga wel aan daar wie over een dictaat. Van een dictaat met een nul. Wie come on, een nul. We moeten kopiëren dictaat van een speaker naar mijn nacht. Maar bah haltul. Très bien ja. Puis de composition de problème wie gaat dan nou wel nou wat de mat. Maar wie zijn daar arrivé là toe. Puis dictaat van die weer van dol. Bedrijf. Het tol. Maar die strijd daar vuur. Het heb je gekregen dan nee, en zo meer vuur dat dan met vinden delen. Alweer? Nee, die gillen. Pigli a hun così al bretone. Maar tapla. En dan wie ze direct témoin quoi dat. Dat wie ik er bondig. Bezig quoi. Mais peut-être que j'ai dirais dans une zone mais vu quand t'as fait un dé.
Oh, niet daar, wie kijkt naar daar, en dan piniciën, nog muziek, zo, nog maar nagedacht, wie kijkt alles aan. Quand on disait nog. Ouais, wat que grave. Ouais, maar ik ben dan nos, wanneer doet, wie ze goed, kapiel is er weer. Avec dus kenetje, stel je dan, dus kenetje. En hier wie ze gaan. Zet, veel nutten, niet doet dan nos, veel goed, weer kapiel in deze rook, quoi. Zet, goed gaan doen. Dat was Chris, dat weer weg. Dus ik heb dat de burg. Ah, met mijn vriend niet, Robert Bries. Had ook goed Robert Bries, ik heb weer beter de tv. Maar ik heb niet terminé. On a appelé ce change un peu dans la school, c'est bref. Oh, hoe zeg je wat doet om zo'n school? Zo met die bouleverse alles. We gaan wel naar man te denken. Ah, weet je wie ze met zitten barrière, weet je wie hem tegen zien naar school? Ach, laat die school, wat ook kuppen doet, kan er